Mijn werktitel voor mijn product momenteel is een Milk Buddy. Ik zal jullie mee gaan nemen. Ik zit nu in een idee. Ik wil heel graag een prototype gaan realiseren. Daarvoor zoek ik van alles en nog wat. Kennis, funding, noem het maar op. Alles kan ik eigenlijk wel vast gebruiken. Zoals ik zeg, ik doe dit voor de eerste keer. Ik weet nog niet eens wat ik ga missen. Er moeten nog wat laatste testen uiteindelijk ook gaan plaatsvinden. Maar daar komen we uiteindelijk allemaal nog wel uit. Ik zal jullie in ieder geval al meenemen hoe ik tot dit idee tot stand ben gekomen. En dan hoop ik dat jullie mij meenemen in de toekomst. Mijn idee is gestand, ik ben moeder van 3 kinderen. De oudste is 3,5, de jongste is 8 maanden. Ik heb me wel eens begeven in een situatie dat de ouders van nu, die hebben werken. Ze willen daarnaast ook een sociaal leven hebben. Je gaat op pad. Dat betekent dat je af en toe ook in een vliegtuig verkeert. Of in de auto. Of nog een gesprek hebt. En heel vaak is het alleen het idee al dat op het moment dat je weg bent, dat het kind begint te huilen. En altijd op het minst gewenste moment begint al een stressmoment. Voor de ouder nog voordat hij weg is. Als je dat stressmoment weg kan halen, dan zou het voor veel mensen al heel veel gewonnen zijn. Per dag worden er 350 baby's geboren, wereldwijd. Dus de markt is er. Oh, ja, mijn idee is een babyfles. Niks nieuws toch? Bestaat al. Alleen heb ik een idee verworven van een zelfverwarmende babyfles. Ik weet niet onder u die kinderen heeft en die wel eens 's nachts op heeft mogen staan. Als je dan moet eikelen met kokend water, de babyfles is weer te warm geworden, het moet weer afkoelen en vooral als je 's nachts ben je niet optimaal vormen, laten we het maar toegeven met z'n allen, dan wil dat nog wel eens gebeuren. Dat betekent dat het nog langer duurt en nog langer met een krijsend kind naast je, daar word je alleen maar minder gezellig van. De fles die ik heb ontworpen, die zorgt ervoor dat hij ook de ideale temperatuur bereikt. Dus niet meer te warm, niet meer extra wachten. Hij is de ideale temperatuur. Hij behoudt die temperatuur ook langer. Dus of jouw kind nou even wel of niet mee wil werken, het zijn toch levende wezens met eigen willetjes. Af en toe leuk, soms wat minder. Je kan ermee omgaan. Het geeft je wat ruimte om daarmee om te gaan. Dus ook geen magnetron meer. Ook al die andere facetten die vooral heel vaak de moeders denken van, ben ik niet zo dol op, ja, ik heb geen beter alternatief. Hoop ik dat daar ik voor ben. Nou ja, happiness is inderdaad een choice. Laat het jouw choice zijn. Ik heb niet alleen het idee dat dit gaat werken voor de nieuwbakken ouder, dan wel de ouder met een leven. Ik denk ook dat dit kan werken voor kinderdagverblijven. Als die zeg maar tijd kunnen winnen, omdat ze zitten te wachten op de ping van de magnetron en pas daarna weer verder kunnen, is dat voor hun ook een enorm voordeel. Oh, we gaan al te ver. Wat ik hier eigenlijk zoek onder andere, is, er zijn zoveel mogelijkheden met dit product. Er zijn ook zoveel business proposities die mogelijk zijn. Dit kan zowel richting licensing gaan, dit kan richting productie gaan. Vandaar ook dat ik nog niet in een ondernemerschap ben getreden, want het ligt nog te open. Er moeten nog keuzes gemaakt worden. Ik hoop met jullie dat de keuzes duidelijker gaan worden en dat we zo verder gaan treden. Wat ik dan ook zoek, zijn vooral mensen die beter zijn voor mij in productdesign. Ik ben een beta, ik geef het eerlijk toe. Dat betekent dat ik ook mijn valkuilen heb. Ook experts in kunststoffen zijn welkom, in manufacturing zijn welkom, vooral ook licensing is altijd heel erg welkom. We zitten nog te kijken naar hoe we dit octrooi eventueel gaan beschrijven, weergeven, de hele rattenplan. Marketing en natuurlijk netwerk. Netwerk, daar draait hier alles om. Dan heb ik de businessmodellen die we eventueel aan kunnen passen of gaan uitzoeken, dan wel uitwerken. Die willen we dan graag gaan realiseren door verschillende tools. Een van de tools kan zijn de value proposition.
en de Business Model Generation. En daar ben ik niet voor, helaas. Mijn coach is daar wel heel erg wijs in. Dus neem het dan eerlijk van mij aan dat we daar hem niet voor niks bij betrokken hebben. Samen staan we sterker. Ik heb altijd geleerd, er is zo'n mooi spreekwoord. Happy wife is a happy life. Huh? Ik ben nog niet klaar. Ik wil hem verbeteren namelijk. A happy baby is a happy life daily. En anders rest mij niks meer dan jullie allemaal welkom te heten straks aan mijn tafel.